Maar Jeremy Joor Bos had, die weer nog volle anderen mee. En ik ben eigenlijk een bekendheid van. Want ze roepen dan, oh, daar ga je met Joor Bos dat echt. Ik ga helemaal de vrienden onder de jeugd. Want ja, ik ben nogal humoristisch van aard. Je moet komen in zijn bar, liggen zou je binnen. Maar daar je heel hard voordoen, dat hou ik niet vol. Ik ontmoet dus weinig tegenstand. In het begin doe ik gewoon wel, want dan wil het leger net wen, hier in de bars. Maar dan wordt het echt wel moeilijk, want dan ga ik wel eens zijn, dit is jong nog, maar na een week kom ik er net weer in. En toch, ga je een week later, liggen het weg. Ja. Dank u wel. Fijn, dank u wel. Wat het opbrengt? Wist u dat geen pier? Nee. Ja, dat is hier oors, hè? Het is misschien wel dat het nou wat minder opbrengt om bij de crisis, hè? Dat hing het van de gaven af. Ja, ik zeg maar krijgt wat de mensen verroerd hebben. Ja, het is meer om de mensen, die pot, om die mensen een fijn crisis te bezwaren, hè? Zet maar natuurlijk kan je wel betalen worden, hè? En maar we hopen dat de mensen ervan genieten zullen dit hier weer. En eerder mensen krijgen dus kerstpakketten. En dat is eigenlijk ons doel. En we houden een heel prettig mensen een mooi kerstfeest. We zitten dit hier in de harmonie. En er komt een heel prettig mensen binnen waarin dat is fijn. Dat is mooi, dan kun je echt nog iets van nooit doen, hè? Nou ja, er kan gauw wat gebeuren, hè, op die leeftijd. Ja, dan is het gebeurd vanzelf. Maar ja, zolang dat ik zo ben, dan kijk ik nog wel even terug in. Het is mooi werk. Het is prachtig werk.